Ja, voor mij natuurlijk een geweldige Giro geweest. Ja, ik kan rit wonen, 4 dagen roos gewoon en nou ja, ik wie gewoon in de etappes wie gewoon ik fit, dus ja, dat scheelt natuurlijk een heel eind. Hoe zwier had het West die 3 weken? Ja, het wie wel echt een zwier ronde, Prutte klimwerk erin en al die van die steile bergen zeg maar, dus ja, die echt wel een lastige ronde, maar ja. Ik heb het geluk om in hand dat ik gewoon echt heel goed wie en nou ja, dan had je in ieder geval minder te lijden dan de meesten die minder binnen, dus, dus dat kan goed. Dus. Ja, er zijn mensen om die heen die zijn van hij is in de vorm van zijn leven. Merk je dat dan ik? Nou ja, vorm van mijn leven ook niet. Ik ga hopelijk nog wel een tijdje te gaan, dus ik hoop dat ik nog beter ben, maar ja, maar ja, ik ben gewoon op het stuit heel goed en nou ja, ik hoop dat ik dit hier nog een beetje terugzetten kan. En, op dit niveau en dat we nog leuke uitslagen die kennen. Ja, maar dit weer natuurlijk al in eerste instantie al geweldig. Ja, maar hartstikke goed voel dat het makkelijk gaat op stuit? Ja, makkelijk net. Ik bedoel, bergop fietsen dat is nooit makkelijk, zeg maar. Dat is altijd een zin de limiet omrijden. En dus ja, als het beter best, dan is een kilometer als het goed best, dan is een kilometer in de hut eromheen. En als het minder best, ja, dan is een kilometer door de minder hut. Maar dus het is wel telkens in het maximale moeten erin, dus dat ligt volle zeeën. Alleen nog de uitslagen die wil het beter. Ja. Waarom na die etappe, de 5e etappe in de Giro, hoe was die daar beleefd? Ja, wie wel een hectische dag natuurlijk. Wie gewoon heel erg nerveus dat we niet die grens stroken, zeg maar. En, ja, ik vind het voor de gewoon dat goed wie en nou ja, dat is het beste gewoon in ongeval die op zo'n soort etappes. Want als vanachter we omkomen maar op die stoffige rotzooi, ja, dan dus je hast helemaal geen oerzicht net en nou, dat pakt er goed uit. Dus die echt gewoon een etappe die me lijkt. Ja, en dan kom je daar door de finish, je wint de Giro. En dan, hoe gaat dat verder dan op dat stuit? Ja, ik heb 4 dagen eruit nog gewoon, dus er komt een hele prutte hectiek omheen natuurlijk. Giro is ik een ronde prutte verplaatsingen altijd, dus naar de finish vaak nog 200 kilometer met de auto nog. En dan was nog van alles doen, dan was nog persconferentie, dopingcontroles en weet ik het wat. Dus ja, dan wist ze nou en dan wist ik gewoon 200 letter dan die oren jongens in totaal. Ja, en dat sloopt er blijft wel. Ik bedoel, als gewoon Jannes, wat normaal meestal om 6 uur zien Jannes in kreeg en toen kreeg het om jou wat om 's nachts. Ja, dat is toch even wat minder. En volgende jaar dan was het gewoon weer om die jongen dan was we klaar zitten in de bus. Dus ja, dat is uiteindelijk het slopende ding van de Giro. Maar ja, ik had 4 dagen beleefd en nou ja, dat die op zich wel toeleven. Ja, die misschien ook wel genoeg. Nou ja, Kim blijven natuurlijk nog langer gewoon, maar ja, komt dat door die weer en dan natuurlijk voor het superieur. En, ja. Al ik een hele goede dag gewoon, ik hem daar nog van aan doen hebben. Ik bedoel, ik kies die op dat moment 12 seconden achter me en die wint die etappe al, dus die al 20 bonies, dus dat die ik sowieso nooit houden. Dus nou ja, hier had ik waarschijnlijk dat de 4 waren de beste renner daar weer, dus ja, klaar. Ja, maar toch achteraan, na die 4 dagen roze trui, wie het wel verschrikkelijk genieten of wie het ik wel hartstikke zwier? Ja, het is natuurlijk wel mooi, maar ik bedoel, dus is net de huurlijsters naar beneden te zien van oh, een mooie roze trui. Het is wel elke dag gewoon 220 kilometer, dan weet ik hoe lang die etappes winnen. Dus daar haast op zich net zo volle tier toe. Ik bedoel, in een roze shirtje volle bak omheen rijden, dat lijkt zeer als in die eigen Rabo shirtje. Dus dat maakt het op zich, dat doet net zo'n volle verschil. Alleen nog, ja, er is nog wel wat te verdedigen en dat wie natuurlijk wel, dat wie op zich wel leuk, ja. Maar wat krijg je meer omtinken? Volle meer mensen om die heen, volle drokker? Ja, natuurlijk, alles komt er natuurlijk op aan. In Italië is het die roze trui heilig. Dus ja, doe iets naar de start daar. Dan moet je gewoon oppassen dat die bril en al het materiaal dat nog bij die has. Want vast dat is best het kwijt. Vooral in Zuid-Italië. Die mensen die mij alles graag meenemen van Noord. Dus ja, dus, maar op zich. Wat merk je dan? Dat ik gewoon een bril van die jatten? Ja, zit er heel dit, ja, zit er wel prutte honden die in staan. Ja, dan ben ik zelf net zo handtastelijk. Dus dat vind ik zelf wel best wel irritant. Maar nee, maar dat is gewoon die meesten die ben daar volle oorzaak dan wie wend ben. En op zich van een paar weken maken we er net zo vol uit. Maar ik moet dat altijd in de wereld, lekker zo zeggen. Geen Italiaanse vrouw, jongen die. Nou, als je dat weer dan wel een oorverhaal was. Maar we vragen vaak nog de kerels die het fantastischste winnen. Wat ik ook mooi op een gegeven moment als een persconferentie hier is, dan kregen ze een vraag van een Amerikaanse journaliste. Hoe Doutzen Kroes. En hoe vrouwelijk is die dat me nog herinneren? Nou, ik kan me er net zo vol meer van herinneren, maar nou ja, dat is vast wel zo, vertel op. Ja, nou ja, dat de vraag van wist ik naar vrijgezel. Ja. Dat zo zouden van, nou ja, hoe staat, wist er nog in? Ah ja, dat kan altijd mijn kwinkslag natuurlijk, nou ja, dat vind die meesten niet goed mooi om te jaren. En ja, dat is natuurlijk altijd wel leuk. Die etappe op de Etna.
ja, komt het door. Dat is natuurlijk de hele Giro weer die fantastisch, hè? Ja. Koers hem echt net bijhouden op dat start meer. Nee, nou ja, ik viel hem op dat stuit al een stukje minder al. En die toch wel een lange slopende etappe was. En ja, op dat moment voornamelijk wel dat ik het nooit hoorde zo net. Ik bedoel, 8 kilometer van de finish of zo, ja, 8 kilometer bergop is gewoon een huurlijn. En ja, ik voornamelijk dat ik het net hoorde. Dus ja, nou ja, en ik weet er eigenlijk al van uitgang dat ik hem kwijt was zo op die dag. Dus ja, dan is het op zich net zo'n echte grote teleurstelling. Dus nee, die op zich wel die al incalculeerd. Ja. En dan is de vierde Giro. Ben je dan nog bezig met het klassement? Nee, ik had er net mee bezig geweest. Ik heb me die dag ook niet voor ik denk op 4 minuten erin litten. En ja, dan is de kans maar die om bij van rit te gaan. En nou ja, ik wie er al op zich nog best dichtbij richting Grootklokner. Ja, zet ik gewoon niet van ons kartel maar dan komt ze een huur heen en dan is het gewoon weg voor de overwinning. Dus ja, dat is een keuze die ze dan op een gegeven ogenblik maken om van klassement of van ritten te doen. Ja. Dus je eigenlijk bewust een beetje zakje in het klassement? Ja, dat is toen heel dat onklampst, dan blijft het minder en minder en minder. En ja, dan is het misschien een redelijk klassement, maar ik is nooit meer in aanmerking van een etappe-overwinning. Omdat ze gewoon minder wist, omdat ze elke dag onklampst. En ja. Op zich, van mij wie het zo goed genoeg. Ja, dat ben je toch ook bezig in de zin van Pieter kan ik heel makkelijk van een goed klassement rijden in. Ja, wat is ervan? Ja, dus ik ga keuzes maken en nou ja, ik ben nu van een ritgang en ja, dus dat is goed uitpakt en ik had die dagen later ik nog proberen en dus ja, het is 10 of te worden. Ja. Ja, ik bedoel een top 20 of top 15, top 10 of een etappe en 4 dagen roze, dan is het eigenlijk dat laatste misschien nog wel mooier. Nou, dat denk ik wel, ja. Giro is nou dingen, je bent nog heel tijd fit. De Tour komt dan natuurlijk gewoon. Wat verwacht je ervan? Denk je als het erbij zit? Ja, het is net om mij om die selectie te maken. Dat ik, ja, je kan eigenlijk moeilijk zeggen dat ik net goed genoeg ben. Dat is eigenlijk een ding wat mij wel in de kaart speelt. Maar ja, ik weet net in hoeverre dat ze de selectie al bekend maken gaan, wat we in de achterholen hadden. Ja, ik maak ze me er op zich net volle druk om. Als ze me meenemen willen, dan is het graag. En ja, en als wie wacht zit gewoon aan. Ik bedoel, we zitten binnen kwart voor jaar. Ik ken er nou nog geen zin aan weer op ja. Zoals ik zie, ze kunnen ijs niet meer om je heen. Ja, zei je steek, maar ja, het is maar kijken hoe ze denken dat we het gaan willen. Dus is dat zelf, weet dat ze eigenlijk niet meer om die heen kunnen? Nou ja, in principe ik ga mijn grote ronde nou in eerste instantie al rijden. Dus het is natuurlijk wel een lastige Giro geweest. Ja, ik kan me wel zien letten, maar ja, het is. De ideale voorbereiding is net op de Tour om Giro te rijden. Daar ben ik gewoon eerlijk in. Maar ik ben op dit stuit ook gewoon goed en ik denk wel dat ik het doen kan. En ja, wie moet het gewoon even uitzien. Als ze met mij gaan willen, dan ga ik graag mee. En nou ja, ik denk ook dat ik er wel klaar van ben. Ja, dat kan ik me goed voorstellen. Wat verwacht ze nou uiteindelijk? Als het echt diep in diezelfde Sjors, wat denkst? Selecteren ze die ja of nee? Ja, dat is een lastige vraag. Ik zoek het eigenlijk net weten. Ik denk dat het 50-50 is. Ja, het is natuurlijk wel een Nederlandse ploeg die graag Nederlanders mee gaan wil. En, dus ja, dat speelt ook weer in de kaart. Ja, het is, ik weet het net. Het is voor mij een raadsel. Wie zit oude actie? Hey, dan rint die contract naar die ik aan. Ja. Dan is het extra lekker natuurlijk als hij nou in de pitch erin hast. Nou ja, dat is natuurlijk al niet. Als hij een contract rint, dan is het altijd wel belangrijk dat het goed is. Nou ja, natuurlijk, dat scheelt altijd. En, ja, hopelijk hebben we daar wat goeds mee natuurlijk. Ja, wat hast al van jezelf in de Holle was de rest van die hutfietscarrière worst? Waar en hoe? Zou het mogelijk fietsen, maar dat is dat. Ja, nee, maar het is ja. Ik had op zich bij Rabobank op zich wel naar mijn zin. Het is een Nederlandse ploeg, het is, de sfeer is, op dit stuit is gewoon echt heel goed. En dat zijn natuurlijk wel dingen die mij tellen. Ja, maar je moet gewoon zien wat er op paard komt. De Giro is juist het houden en dat zijn alle dingen, ja, daar ben ik nog net mee bezig geweest. Net, hoe wat het alle voorin zullen en wat we eraan zullen. Dus daar moeten we de komende tijd nog even goed aan uitdenken. Ja, dan is het al een beeld in de Holle haast van was nou worst. Nou, nog net een dag naar de Giro's is, maar ik denk dat ik wel op dat stuit toch wel even een dag wat van nodig had om eventjes
eventjes alles op een rietje te zetten en te zien wat het was. Nee, maar ik dacht misschien van de Giro ik al. Dat is van nou, dit en dit wil ik volgend jaar, maar nee. Nee, ik kan me er op zich nog net zo op mee bezig geweest. Want, Stap voor stap. Het is stap voor stap. Ik bedoel, je moet gewoon in eerste instantie goed rijden. En als hoe je binnen de ploeg rijden wil, of weet ik het wat, of nog hutfietser willen worden, dan begint het toch gewoon bij het begin. Er moet wel uitslagen komen en er moet goed wezen. Dus dat is het enigste punt waar ik me eigenlijk meer mee bezig ga dan de rest eromheen, zeg maar. Ja. Is die rol binnen de Rabobank ploeg nou ook oors? Ja, ik had het Giro rijden, dus ja, dat kan ook in de wedstrijd rijden. Nee, maar het is wel, we winnen maar een jonge ploeg. Dus als Steven Kruiswijk, jongen, doet het hartstikke goed. En, nou ja, dan merk ik wel, ik ben een generatie ouder. En ja, ik heb toch een beetje helpen, die jongens wat mij de sturen. Nou ja, dat had zijn vruchten wel over. Maar Steven die weet natuurlijk een super klassement. En ja, ik denk dat de ploeg zeker wel tevreden met waarom zijn. En ik denk dat het wel boven verwachting weer. Nee, ik bedoel dat ze een vrijere rol kregen haast. Of misschien wel een opname haast. Ja, dat wie het doel in deze Giro. We gaan maar vrij buitensploeg en iedereen koos zijn eigen kansen rijden. En dat wie van tevoren al duidelijk. Ja. Kun je dan stellen dat die better light, die vrijere rol? Natuurlijk, dat lijkt me volle beter. Ik bedoel, ja, als vrijbuiter, dat lijkt me natuurlijk volle beter. Ik bedoel, als je de hele week een meter uit de kant rijden moest om die kopman bij te staan. En uit 10 dagen zeggen ze van ja, doe maar nou eens een keer in eigen kansen rijden. Ja, dan is de tank al heel leeg. En nou ja, nou is die eigen kansen wat inschatten en welke etappes die het beste al is en dat vaak in. Ja. Dus ja, natuurlijk, dat lijkt me volle beter. Maar ik denk dat het een heel prutter renners volle beter lijkt. Ja, oké. Ja, want dat wil ik eigenlijk naar daar. Wordt het net eens een keer om wat meer voor diezelf te kiezen? Nou ja, ik zag het nou door de Giro, dat is een ronde die gaan we rijden en die kon ik helemaal van mezelf rijden. Dus ja, dat is een goede ronde, die is van diezelf rijden kist. En ja, dat kist ik net in alle ploegen zeggen. Dus wat dat doen ben ik al, ja, ben ik niet aan de ene kant wel blij dat ik de Giro rijden had, zeg maar. En, nou ja, dat toch wel goede resultaten opleveren. Ja. Nou ja, waar vind ik het ook niet in de Giro, dat is duidelijk. Als ik een beetje wat muik kreeg van de gek hier. Nou, ik ben in Italië, dus ik had er weinig van mij kregen dat wat er in Harkema gebeurde. Ja, kou wat jet en maar ja, daar was hij op zich net zo mee bezig. Nee, roze auto's. Dat had ik al heel bezoen natuurlijk. Ja, we winnen in Italië, dus nee, dat was natuurlijk wel leuk. Ja. Tot dat mij die, of best wel daar heel nuchter in? Ja, ik vind het natuurlijk schitterend dat die mannen langs de kant zijn en als die man die onmoedigen, dat is natuurlijk geweldig. Ja, het is wel iets speciaals, ja. Ja, maar eigenlijk hier in Friesland, hè, in Nederland, bijvoorbeeld op pagina's van de kranten, Pieter Wening in het raas, ja, dat wel wat. Ja, tuurlijk, doet dat wat ik bedoel. Ik ben sinds de eerste Nederlander die het in de raas die een etappe wint. Dus ja, dat is natuurlijk wel best wel speciaal, ja. Ligt erin. Ja, maar ja, zij is het gewoon.